Gang kaufen Matzes, die Matze Bakery vorige Woche. Zoek mir ein Mann. Ja, man wel gedacht, mein Mann gelernt in Shiva, ja, hat sich hier zurück. En er zit normaal, ja, gegassen, ja, dat we gezien met je geld, ja, de rijbestuur. Mensen veel te hebben geld, blijft deze maand, maar dat is dankelijk van ons, weet je wat dat is? Dus ik weet nog gaan ik heb nog uiteindelijk een soort maatschappijer. Waar mijn rijdt aan veilig zijn, ik heb zo'n hand twee schuifjes bier. Nun geht man naartoe gehoord, ga ik die twee tegen op. De kids zeggen, maar we zijn slag, zo wel gemaakt. Halb ik over gemaakt hier door. Had het zonder dat verkopen, dan had ik gaan stiep. Wist ik gezegd, maar wij hebben arbeid naar gewisse plaats, beter van een zoeken vier, wel, je van een zoeken vier, wat dan het zijn dat maar. Wij hebben arbeid naar gewisse plaats dat ze gemaakt hebben, ze zitten, ik heb de heim geweest. $800 meer, zoveel gemeen weinig in de hoog, $800 meer. Ze gold of ik moest het deze, ze gaan een steak. Ze gaan een steak uit toes, teruggeven, kennis teruggeven, maar als ze het zijn gold, dan zegt ze, op de boek, alles door de boek zijn in de inspectors, zo kom ik het niet terug. Weißt du, so man macht ist, so läuft nicht, Atus ist Atus. So hat man gesehen, ich habe mir gesagt, ich habe in 18 Jahren, so ein Rennen, das ist so ein großes Ding, immer was lebt, leid all die Sachen. Pinklich aus, es mir gefällt, immer reingeschaut, der männlich mit der Suche. Bis gerecht, also wie viel der Eifel der Welt, man darf so gesagt, das ist auch nicht so.